To be able to question the dominant landscape of my artistic practice and the image, I have to question pre-mediated and prescribing timelines. To be able to question the dominant landscape of video images and prescribing timelines, I am developing an installation and platform called Timeline Criticism. Indeed, how to question the landscape of archived images. Is a critical questioning of technological timelines possible? And how to grasp its political historical implications? Is the return of the prescribed possible due to sanctioned and authorized long-standing custom and usage of classic timelines as vessels for the real? Is there an outside from the machines that make or give injunctions, directions, laws or rules to govern our lives through fixed timelines? Is power of the timeline imminent? It's a community where we have a very extreme environment. So in order for us to survive there, we need a lot of artificial technology that support us alive. How would we adapt? In the long term, you could say also there could be some mutation. Bacteria would mutate because of the radiation. But we could also see it's a way where we could save even life on Earth. Because if there would be a big catastrophe on Earth, we could have a second repository of life in a kind of a biosphere, or I call it a Noah's Ark. We could have a Noah's Ark on the moon with some various species from Earth that are brought there, which are maintained alive. If something happened on the Earth, if we are able to maintain alive for a few months, then after we can reintroduce them to Earth. So what is it, a fresh start? Well, I would say that the fresh start is from the time when we are going to return to the moon, and this time to stay. No. Present, Bergema, What is this meeting Goddard, about? Van Linden, Power. Van der Heuvel. No consolidation of power. No, I think you triggered me with you said I'm working in archives. Yes. But in the same moment what we were talking, when you are searching for new ideas, how economy can be reconstructed, how we are going to live, how we will produce, when you have all these questions, it comes the necessity of archives. Dat we zijn constant bezig met het archiveren en dus het herinneren van wat het is. Dat jullie zijn ook daarmee bezig. Jullie zijn aan het filmen, dus jullie laten een spoor van onze gesprek voor vandaag. Thank you all for coming, gentlemen. Please sit down. I'm sorry that you were held up. A little that je moest wachten. Are you all set up? Are you all set up? Minutes and notes are made. Minutes are made. Notes are made. It's prepared. Very good. It's prepared. Very good, very good. Heel goed. You have all been given some papers, and they are for you alone. No copies are to be made, and nothing here is to be discussed with others. These are strictly for you alone. No copies to be made. The pre-filming event has been staged or has not been staged. The image itself is set in some form of slow image trajectory through different stages of transport and translation. In
this crash situation all over around, we can swim out with the new ideas. Not in archives. My English is not so good, yeah? But I will explain. De vraag is ook, wat ga je daarna doen met die band? Hè? Aan wie wil je dat laten zien? Met welke doelstelling? If it is not staged, it is suggested that the event took place naturally in the moment that the shot was taken. Die logica is belangrijk, denk ik, in laten we zeggen, de mensheidbeschaving, maar was, en daarom natuurlijk de capsulaire beschaving, maar was en is in onze tijd scherper geworden. The image in movement is expressed in its stretched time field. In the process, the captured video image frame is able to relate with historical and archival fields. Like captured video image files, stored files, the technological timeline becomes the interface. We should benefit from that. Time to face reality. The governor has briefed me general on what concerns, what anticipations. Can you describe? What did you see? In some way we are drawing the results of our history. We have no real feature film archive in Georgia, and we want to have one built also. En wat is dan ook de betekenis van die beelden? Er zijn natuurlijk uren en uren banden. Moeten we al deze band gaan bewaren? Het gaat natuurlijk over duizenden uren materiaal. If you screen this shot afterwards, the representation of that reality suggests that the reality has actually taken place. Maar je zou kunnen zeggen, er is altijd het risico dat er geen einde komt aan de capitalisering. Dus dat op een bepaald moment, als de wereld verder dualiseert, dan gaan we allemaal meer en meer in de capsulaire logica stappen. Video images act here in a memory support system environment of stored but potential substances. We will all discover what concepts our friends have in mind. What for concepts our new friends have in their hoofd. Möchtest du eine Probe nehmen? Between the recorded image archive and its sphere of imagined potentialities. Here, timelines perform as guiding models of transporting captured images into the real images. We have enough of the Earth, we want a government of our own. That would be a kind of fresh start for people that would go there. You know, in a moment when we want to enter the further step, to imagine the new way, then there are the repeating of the experience. It is not only a financial problem and not only technical problem, it is also a political problem in Georgia, this one. Maar dan heb je natuurlijk weer hetzelfde probleem met het montageproblematiek. Hè? Dat weten jullie beter dan ik natuurlijk. Hoe moet je dan dingen gaan selecteren? Is an indexical relationship
between the carrier of a sign, the signifier, and what the sign is supposed to mean, the signified. Maar er zijn anticapsulaire logica's. Ja. Misschien is er geen timeline meer. Als we de non-lineariteit durven doordenken, dan is er geen begin en geen einde. The system analyzes colors and makes different pictures out of it where we know where to go. Tells us where differences in color values are. And actually, aren't we all archive of one epoch from which you have to find the ground from another epoch? Namelijk het feit dat er zoveel lijnen doorheen lopen, dat je niet meer kan spreken van de ene tijdslijn. Als we willen denken wat er nu gebeurt, namelijk globalisering die maakt dat we één mensheid zijn, of we dat nu willen weten en kunnen realiseren of niet, maar het zal zich realiseren, want we zijn de facto al één. Ja. Dan is er ook één mensheidsgeschiedenis. Dan is elk evenement op de planeet Aarde deel van die geschiedenis van de ene mensheid. Okay. We have some regulation now which are embedded in the Outer Space Treaty, which is regulating, for instance, that nobody, individual or country or company can appropriate the moon. So the moon is really for the benefit of mankind or humankind for this purpose. And so we can deploy rovers. There's no property on the moon. No, nobody can own the moon, but you can use it. Because all negatives of the films was stored in the Soviet Union centrally, like everything. Between the recorded image archive and its sphere of imagined potentialities. Here, timelines perform as guiding models of transporting captured images into the real images. Dus die capsulaire logica zag ik inderdaad als een soort principe aan het werk in onze maatschappij. Dat capsulaire is natuurlijk maar capsulair op het moment dat het een soort surplus capsularisering wordt. In de zin van de mens heeft altijd als een vrij zwak dier zich moeten beschermen. Ja? In de zin van wij dragen kleren, wij kruipen in holen, wij wonen in grotten, wij wonen in hutten. Dus het principe van wij zijn naakte apen. How we deal with matters here must be held secret. We control events better than How we control deal public with the opinion. matters must be held secret. We control events better than what mensen denken. To begin with, we have a food problem here in Holland and a labor force of unemployed. Okay, now come to the vehicle, pressurize the rover. So it is in the near of Moscow. We can say also Moscow because very near. It is a big, huge, one of oldest archives of the world. Is Gosfilmofond. Dus het archiveren is geen neutrale proces. Het hoeft niet zozeer politiek geconnoteerd wordt. Ook wij, als wij beslissen om de foto van die persoon te gaan archiveren, niet de andere, wij brengen daarmee waarde aan. Als ik denk aan de capsulaire beschaving en ik laat daar het woord tijdslijnen los, dan zit ik het allereerst bij de permanente catastrofe. Het gaat over kosmologische tijd tegenover de technologische tijd van de versnelling. Archives and video images seem to have common spatial as well as time-based qualities. The dimensions of this problem are magnified astonishingly. The operative words are, if you permit me to Operative words are, if you'll permit me to read,
for bringing about a complete solution of this problem in the Dutch sphere of influence in Europe. This is our mandate for us. Import is over, Import etc., is etc. over, etc. And the inevitable solution is what we together at this table will We hebben discuss een this opdracht afternoon. voor all of us. Numbers, acres, landmasses, transport, buildings. Numbers, acres, landmasses, transports, buildings. Our sphere of control is the sea. Can we be what you do is broken. Ja, die basic vraag eigenlijk is dat, waarom willen we deze wereld als archiefbeeld zien? Nou, als gearchiveerde beelden. Wat is dan de nut ervan? Dus na technologische versnelling, die een soort vector, een soort basis, een soort onderbouwvector is, in zekere zin, technologie. De vooruitgang die duidelijk in ouderwetse termen, ouderwets marxistische termen, bovenbouw is, zit er een derde lijn, die nu, laten we zeggen, sinds het besef van de ecologische rampen die ons boven het hoofd hangen, sterk is, namelijk dat we die twee ideeën, die twee eerste tijdslijnen van de technologische versnelling en de vooruitgang, dat die moeten herdacht worden en getoetst worden, bijgestuurd worden vanuit de kosmologische tijd. Namelijk, de planeet moet dit wel overleven. However, on this point in the timeline criticism project, I got lost in too much meaning and questions the aporia of ever-expanding subject matter. Therefore, I consulted the archives themselves. Ja, dit is... Waar zijn die? Oh. Ja, maar zegt... ja, dus je laat even de kracht van zo'n model zien ineens. Hè? Ja. Dat is echt ongelooflijk. Ja. Ja. Ik pak even een stoel nog even hier zitten. Maar kan je nou iets uit je archief gaan halen, zo, voor mij? Ja. Van, iets wat je me altijd al willen hebben laten zien. Eens even kijken wat dat ook kan zijn. Ja. Moet ik eerst niet even dat je het met de camera er langs gaat of zo? Ik kom er. Ik ga wel even. Dus net kan het wat moeilijker. Ik kan het gewoon met de hand. Oké. Goed. Ja, er komt nog een lampje. Even pakken. Helpt dat? Ja, maar dat bounce een beetje. Ja. Nou ja, deze hele wand, dat is mijn archief. Everyone's point of view Everyone's point of view will be considered. And I'm counting on you to link with the Interior Minister. I'm counting on you. I think, having explained in general what we are challenged to do, I think we will be great. Kunnen we praktisch overleggen hier? Everyone's point of view will be considered. I'm counting on you. Overall understanding. Here's another problem. Ik hoop that the established relations that shall be maintained. The Interior Ministry sees difficulty in restraining the sea too. Oh, I hope the established relations will be maintained. What is the composition of the dark layers? Oh,
Very nice one. You want a sample of this one? If this is a life form, it must have taken years to grow here. That is very interesting. In mijn vorige aantekeningen van dezezelfde passage, daar lag een papiertje, aan de achterkant was bedrukt en het is gescheurd uit het procesverbaal, tekst van de officier van justitie bij de arrondissementsrechtbank. Het blijkt een bevel van voorlopige aanhouding te zijn. Kortom, de rode strepen zijn het resultaat van politieonderzoek dat begin 1940 heeft plaatsgevonden. Dat papiertje is niet meer aanwezig. Je merkt op het moment dat je denkt dat is belangrijk om te archiveren, dat je een heleboel dingen ook afsluit. En dat je ook een soort stempel geeft op het archief. Belangrijk, oké, maar voor wie dan? Belangrijk voor wie? I do have control over this operation. I have no control over this operation. Yes, you certainly have. And that is how it should be. All right, I leave it to you then. Zo moet het zijn. Be in touch with my secretary, yes. Yes. All right, let's settle it. Moving along. Moving along. Now a difficult problem. Instinct. My instinct is to be Alexandrian and to solve a difficult tangle with a sharp, clean stroke. Beweging. Well, all our actions must be predicated on law and sentiment. On law and sentiment. Voor mij een video is bijna een metafoor van het herschrijven van de geschiedenis. Je neemt iets op nu, je vindt het niet mooi genoeg, je gaat weer iets opnieuw. Erase, weer opnemen. Dat is een eindeloze proces. You busy sample this one. Op het moment dat jij precies om één persoon of één object te gaan filmen, zegt het meer over die persoon dan over jou. Je bent je eigen moderator, inderdaad. Maar dat is een tricky position. Een archief, wij zien het als een eindproduct. Maar er is inderdaad een timeline in het maken van het archief. Hè? Bijlmer. You ask why you were here? You represent him. The law. Bijlmer, you ask why you're here. What can we all agree on then? It is important to know what words mean. It is important to remember that in 1,000 years from now, no matter who holds the power, it is important to know. It's important to know what words mean, but it's important to remember 1,000 years from now, no matter who holds the power, history will be written in those words. In all cases, we will bepaal de instantie. No matter the need for arbeiders. These are things you cannot do. The need for productie is and that is why the Zuiderzeewerken contribute here. That is why the Zuiderzeewerken is a perfect optie. I do not think our people want to wait a generation to end this problem. Are we getting another lecture? Another lecture? I do not have control of this operatie. And the world will applaud us. Dus je verplaatst een object of een moment naar op iets anders. Dus je hebt een soort vertaling of verplaatsing die gebeurt. Het is living omdat het heeft een mobiele karakter nog. En het is ook living omdat het zegt heel veel over onze menselijke bestaan. We will accomplish this. We will accomplish this. I will not allow administrative. That is why the Zuiderzeewerken is the preferred option. What I want from this meeting is all I want from this meeting is unanimity. And no trouble getting what has to be done. What has to be done. Not a lecture. No you at my side, getting so what much has to be done. When you're at my side. You at my side. The economic considerations are only considerations. Politics is a nasty game. Politics requires the skill to get someone else to do the unthinkable for you. Nasty game. Politics requires the skill to get someone else to do the unthinkable for you. But we need politics so we can keep Stop.
A peaceful world. The folder. That's what we want. The folder. That is what we work for. It's I appreciate the word, sir. Constructie betekent niet dus per se iets nep. Er is natuurlijk een vorm van kunstmatigheid in, maar ja, het is met alle vormen van constructie natuurlijk. Huh? De methodologie is eigenlijk de weg naar het opbouwen van de final resultaat van je archief. Onze psyche werkt op dezelfde manier dan een archief. Een archief kan ook op een anarchische manier gaan of op een harmonieuze, chaotische manier gaan, zoiets. Hè? Wij kunnen heel veel anomic archiven tegenkomen, die toch wel heel relevant kunnen zijn. Dus anomic betekent niet dat het geen waarheid of geen waarde aan gekoppeld wordt. Hè? Juist niet. I'm afraid of the peoples. I am afraid of peoples who oppose us. A difference of opinion. I'm afraid of the peoples who oppose me. Well, you didn't seem afraid the other day. You didn't seem afraid the other day. I'm afraid of. You didn't seem afraid the other day in your office. Afraid the other day in your We all have moments of weakness. People prefer things We all the way drink they are. water. We all drink water. We all drink water.